Hudde wien op het wetter en op het loon. De helpdiensten had smoordrok met alle meldingen van skeeën en gevaarlijke situaties. Joert hebben zo'n beetje een tiental onrijdingen gehad op zowel de Rijkswegen als op de provinciale dieken. We hebben daar wel helaas 6 gewonnen bij Hoorn. Het is net alle jaar oorzaak wien, maar wel het grootste gedeelte wel. Als ik hier zie wat er op het dieken omriet, lege vrachtwagen die slingeren door de dik heen. Het jouwt gevaarlijke situaties. We hebben vanmorgen bij Sint-Nicolasgeer op A6 hebben een vrachtwagencombinatie gehad die daar naar de kop ging. Die had er een hele tijd oorsletten west van het verkeer. Nou ja, we zorgen dus op provinciale dieken, bijvoorbeeld bij Jesterwoorde, zorgen we nog probleem met een BMW de dik heen loopt op de N83. We zorgen onrijdingen hier bij Drachten. Eigenlijk gaat het zo de hele dag op het terug. Rijkswettersteert riet chauffeurs aan om aan lege aanhangers te rijden. Maar het is net alleen nog malheur op de dik. Heerenveen hebben we dus op elkaar postritten, hebben we zaken gewoon dat dakplaten losgaan. Ik op het DS Kingweg hebben we dit soort zaken gewoon. Maar het gaat eigenlijk de hele dag gaat het zo al wat terug de hele provincie heen. Dus het bloot opletten gebracht voor iedereen die wat shirt denkt van hey, dit koe misgaan, let ze alsjeblieft. Bel je maar de brandweer en bel je geen 112, want dat is uitsluitend voor hele grote noodgevallen.